Sta op de hoogste vestingstoren van Frankrijk en ga op een spectaculaire manier naar beneden. En ik leef me vandaag uit bij het zwembad met heel veel kinderen. Welkom bij... Gabi en Sander verblijven in de Franse droom. In het oostelijk deel van dit gebied is het berglandschap van adembenemende schoonheid. Terwijl meer in het centrum de wijn- en boomgaarden het landschap kleuren. De vergezichten worden afgewisseld met pittoreske dorpjes waar je gezellige marktjes kan afstruinen en kan verdwalen in de knusse straatjes. Gabi en Sander zijn afgereisd naar Châteauneuf-sur-Isère, een klein dorpje midden in de droom. Midden in deze prachtige omgeving ligt camping Le Soleil Fruité. Zoals de naam al doet vermoeden, is er op deze fruitige camping aan zon en zoetigheid geen enkel gebrek. Midden tussen de fruitbomen liggen ruime kampeerplaatsen die op natuurlijke wijze worden afgescheiden door jonge heesters. Ja, weet je wat ik leuk vind? Is dat de mensen die in de droom wonen, die noemen ze dromois. Dromois, dus je zegt, je suis un dromois. Is dat mooi? Als je het zo uitspreekt, dan zou ik er ook willen wonen. Ja. Dromois. Ik ga vandaag met iemand op pad die hier woont. Dus een... Dat is ook een dromois. En ik ga vandaag potten bakken. Dus dat leuk. Is gedaan? Ja. Maar het is een aparte techniek, maar heel gaaf. Volgens mij heb je wel talent voor. Ik ga voor jou een mooi potje maken. We gaan het zien. Café? Hoi. Vroeger was dit echt een pottenbakkersdorp met wel 8 fabrieken. Dus ja, niemand weet dat meer, maar er is er nog wel eentje over. En zouden we daar naar binnen kunnen gaan? Ja, natuurlijk. Ja, wil ik wel graag zien. En is dit dan de fabriek? Ja, hier heb je de ingang, hier links. Ja, hier is het. Dit is de ingang. Bonjour. Oui, bonjour. Ah, ça c'est Pierre. Hello. Pierre? Après, et bienvenue à la poterie du Clos. Gabi? Ça va Pierre? Tout va bien? Tout va bien. En wat is het oudste wat hier staat? Vous avez un ramasse couvert, un porte-cuillère. C'est bloemenpotje. Pour ça, pour mettre les cuillères, les fourchettes, les couverts. On met ses fourchettes. Oh. Voilà. Voilà, ça c'était une pièce, il y en avait une dans chaque maison. Quoi. Et là, c'était une pièce traditionnelle à offrir aux jeunes mariés pour la maison. Donc, on va mettre le tablier, quand même. Pour se protéger. Ah, je vois le fils, hein, natuurlijk. Ah, ouf. Se protéger un petit peu. En Pierre, wat ga je maken? Qu'est-ce que vous allez faire, Pierre? Ben, je sais pas, je peux faire n'importe quoi, finalement. Une pièce large, une pièce haute. Dat is leuk voor Sander. Iets breeds, iets van een schaal. Kijk. Wauw. Ja, ja. Wat ik zo graag zou willen, mijn handen gaan een beetje jeuken. Hè? Vieze handen, dat vind ik leuk. Nog kan er weer veel. Misschien kan ik iets maken. Oké. Okay. Kijk, dat is niet makkelijk. Nou ja, ik vind zoiets voor Sander vind ik echt heel leuk. Een mooie schaal. Oké, okay, ja, nou. Ja, fais le tour. Oké. Hoe? Vous mettez là. Un pied là, le pied gauche. Là. Oh. Voilà. Goed, hè? Er worden in Mierman regelmatig pottenbakcursussen gegeven. Deze cursussen duren een week en dan worden de fijne kneepjes van het pottenbakvak geleerd. Gabi krijgt een stoomcursus van Pierre, maar ze komt al snel tot de conclusie dat een potje bakken niet vanzelf gaat. Ja, je vond hem ietsje beter je best doen, zegt hij. Ik ben hem nu echt helemaal aan het verpesten. Het is nu echt helemaal slecht. Ook op zoek naar leuke plaatsjes en activiteiten in de buurt van de camping? Ga dan even naar onze website, campinglife.nl. Oh, dit is 666.